zo'n vrouw. Veel liefde. Veel liefde. Veel liefde. Veel liefde. Veel liefde. Veel liefde. Ja, maar dat is dit, man, kijk. Maar Ryan, wat doe je dan? Gewoon gangsta shit weer cool maken. Die koffies uitdoeien, man. Ik zit ergens mee, maak een tune ervan. Mezelf uiten, is het doel ervan. Met deze muziek uiten dat we struggelen. Blijf jij maar lekker mombelen. Ik ben blij voor je, maar mijn leven is geen feest. Oh, die bekende club dansko. Ik ben er nog nooit geweest. En ook niet hier in Roffa. Feestgangers is niet echt waar ik mee omga. Niet mee omga, niet mee omga. Jij bent met feestgangers, ik ben met gangbangers. Is de J-Line vlog. Glitters in je dak, sterrenhemel, die bak is gay as fuck. Fuck die rappers, pet the heart, fuck Dubai, I love the block. Geen awards, ik pet the heart. Dat is het probleem, want zij zijn soft. The game kent geen wederzijdse loves, the J-Lion vlog. Je weet dat die racisten dan zeggen, all of my friends are cats, weet je. Snap je, verstop je oma's en je tantes. Doe een pull-ups all summer. Ik zeg niks, ik zeg niks. Hoe is de motherfucking J-Line? Moet je misschien ook even toelichten wat ik, dat filmpje van net is. Wat ik bedoel is van, kijk, deze man die stond gewoon echt nog steeds op de stoep. Begrijp je, man? Kijk, soms kan je ook niet oordelen, want soms hebben mensen goede reden. Je weet niet wie daarvoor in het vakje stond, of voor hem of achter hem. Maar wat ik bedoel is, kijk, vooruit parkeren vinden we allemaal moeilijk, snap je? Maar achteruit in parkeren, kijk, eigenlijk, weet je wat je zou moeten kunnen doen zonder überhaupt ooit de stoep te raken? Want stel je voor, er loopt een voetganger, stel je voor, en ik heb dat heel vaak, dan kom ik eruit lopen. En ja, als ze een beetje niet goed opletten, dat doen ze vaak. En ik weet niet of dat altijd zo was. Of het Pfizer was, maar, weet je, ze komen aanrijden en ze knallen hem gewoon op de stoep, snap je? En denk van, ja, ik heb nog een stoep parkeerder. Maar weet je, het ding is gewoon van, ze komen dus aanrijden, ze willen inparkeren en ze knallen hem wel vier, vijf keer op de stoep. Voordat ze zijn ingeparkeerd. En heel eerlijk, en daarna staat hij wel een vakje. Dus niet dat ze op de stoep blijven. Ze gebruiken gewoon de stoep als beweegruimte. Dus ze knallen hem de stoep op. Weet je wel, een paar keer. Voordat ze goed zijn ingeparkeerd. Maar als jij een beetje kan parkeren, dan heb je dat helemaal niet nodig. Dus als jij op die manier moet inparkeren, je hoeft niet eens de stoep aan te raken. Weet je wel? Ik parkeer hem gewoon in één keer in dat vakje. Dus als je het zo moeilijk vindt, dan kan je beter gewoon de fiets pakken, weet je wel? Of gewoon wakken. Wakken vlakken, net als mij. Kijk, dit is het pand van J Lion. Waar is mijn Lion nest dan? Kijk, ze hebben hier nog kerst. En hier. En hier. Hier is nog kerst. Doe een pull-up zoals summer. Snap je? Yo, is de man van de J-Line bij de Boerburgerwinkel weer. Eieren en zo. Ik zeg heel eerlijk, ik wil wel echt een kaaskop, man. Ik denk iedereen die uit het buitenland komt is sowieso wel op die kaas. Anders ben je geen baas. Mijn moeder was hard, ik moest het wel maken, bro. De wereld is niet eerlijk en dat weet je ook. Maar fuck it, alles wat die rappers doen, doe ik ook. Ben kort af, zie me toe, wat in de verte, ren erop af. Rappers kunnen niet aan me tippen, dat is een hoge lat. En ze kunnen hier niks leren, want metaal zijn ze arm. Dus hou je back en secure the back. Ik ben een back rapper, ik ben een sterk tegelijkertijd. Ik ben een beetje voor mijn tijd, ik denk niet dat je dit begrijpt.